Ik doe de opleiding bedrijfsarts dierverzorging. En hoe stap. Ik werk op een dagbesteding in Oensjerk, aan Boetenuut. Ik vind het leuk om zorg te bieden om mensen, omdat het mijzelf een soort voldoening jouwt. En iedereen helpt me Dankjewel. komen. Ik ben model. En ik ben een periodien, ben ik scouten op Instagram. Ik denk, nou, wie zal meer wat? Ik ga gewoon proberen. Ik vind de Friese taal heel mooi natuurlijk, omdat ik daar mijn opvoeding ben. Ik neem de telefoon altijd in het Fries op. Dus ik mooi Nella. En als ze dan in het Nederlands beginnen, dan schakel ik over natuurlijk. Ik merk wel dat mensen die echt Fries praten heel anders dan dat ik praat. Dus het lijkt me wel heel interessant om daar meer over te leren. Ik ben Ella Veenstra. Ik doe de opleiding bedrijfsarts dierverzorging en ik doe het kardeel Fries.